De gevoelige plaat, ja, die heb ik thuis nog wel eens. Gevoelige nummertjes. Ik vind het ook mooi om gevoelige nummers op te nemen. Maar ja, het gegeven is gewoon... Nederland is een heel moeilijk land om door te breken of tv-dingen te krijgen met hele mooie, rustige nummers. Dan moet het heel apart zijn en heel te gek zijn. En dit soort nummers, daar ga je ook veel op werken. En dat is voor mij ook wel belangrijk. Dit is echt zo'n nummer waarvan je zegt van nou, hier word je op geboekt. En dat is, ja, ik denk wat op deze tijd ook erg belangrijk om daaraan te denken. We zijn druk bezig met de album ook trouwens. Die gaat in het naseizoen uitkomen. We zouden eigenlijk in deze tijd al de album uitbrengen. Maar dat is wat verlaat omdat er een stukje best-of album aan vast wordt geplakt. Dus dat wordt omstreeks september. Eerst wil ik de album klaar hebben. Dus dat is het belangrijkste. Album klaar, gewoon tevreden. En als het dan zover is dat ik denk van nou, nu is het punt dat ik alles op de rit heb, dan gaan we een concert geven. We gaan toch nog wat doen, maar ik ga nog niet verklappen wat en waar en wanneer. Want het is nog niet zover. Maar het gaat gebeuren. Dus blijf erbij.